een stukje door staat me daar een goudgele Golf GTI met dubbele uitlaat. Met de waarschuwingslichten aan. En erin zaten 2 blonde dames te huilen. Ik denk, ach jee, poten met pannen. Ben ik gaan kijken. En mij zagen het stuur, draaide het raampje open. Ik zeg, Anne, wat is er maar los? Dan zegt hij, nou, we hebben ons die mooie auto gekocht op het kamp. En nu heeft hij al cellulitis. Nou, zegt de bijreiziger, kijk eens op het dak, daar kun je in de zomer poffertjes op bakken. Ik zeg, dames, dat is geen cellulitis, dat is hagelschade. Ik denk, die 2 ga je er een naar eten. Ik zeg, stappen ze even allebei uit. Had ik die 2 wijs gemaakt en als ze allebei tegelijkertijd in zo'n knalpijp zouden blazen. Dat die bleutje van alleen eruit ging. Het was een gezicht echt voor OnlyFans. Na 5 minuten staat er een van die blondjes op en zegt, oma, we kunnen blazen totdat we naar ons weer. We krijgen die bleutje niet weg. Dan zegt die andere, je stomme traanpan, dat kan je ook niet. We hebben hier nog het raam openstaan.